Ik geef ze nog net geen kusje. Totdat die 1 meter is, dan krijgt hij een kusje op de neus. Ja. Wat gebeurt hier eigenlijk? Ja, ik ben bezig met de vis Elfstedentocht. En dan met name gericht op snoek. Het is dus een snoek-olverstede tocht, had ik begrepen? Ja, zeker. Waarom snoeken? Ja, snoeken. De snoek is zo'n aerodynamische vis. Ik ben er zo vol van. Die snoek die ligt te wachten op een prooi. En binnen 3-4 seconden heeft hij een snelheid van 70, 80 km per uur. Dan pakt hij die vis en dan zo verzorgt hij zichzelf. En als je zo'n snoek mag vangen, ook wel is die klein of groot, het is gewoon fantastisch om te doen. Ik dacht, waarom dacht dit net gewoon lekker in de simmer als het warm is? Ja, nee, maar weet je wat het is? Ik heb net gezegd dat ik passie heb voor die snoek. En als het zomers het watertemperatuur richting de 20 graden gaat, dan is die snoek, die levert zoveel energie om, als die gevangen wordt, dan is hij zo gestrest. De zuurstof in het water, dat neemt af. En als je hem dan rustig weer terugzet, dan overleeft hij het niet. Dus ik blijf daar gewoon vanaf. De watertemperatuur die moet echt bij mij onder de 17 graden zijn, wil ik gaan snoeken. En het is nu, er staat er ook op 14,5 graden, dus dat is prima. Mijn zoon is te vroeg geboren, heeft een beperking met lopen, is spastisch in de benen. Maar ik had het doel om niet voor mezelf de Elfstedentocht te gaan vissen, maar voor kinderen met een spasme. Dus wat zou het nou mooi zijn om kinderen met een spasme, om die deel te laten nemen met een Elfstedentocht. 11 kinderen, 11 stedentochten en op de Bonkenveert een Elfstedenkruisje. En er komt heel veel bij kijken. Met een drukke baan die ik heb is het er nog niet echt van gekomen, helaas. Het is wel leuk trouwens om deze plug even te laten zien. Die heb ik zelf gespoten. De rode en de witte kant, dat noemen ze de Red Hat. En deze heb ik speciaal gemaakt met de Friese vlag voor de Elfsteden. Dat ik hem de 5e keer vis in 2025.